In het oude monumentale gerechtsgebouw is nu een luxe restaurant. Van Poldervaart een grote uitdaging en dream, al is er heel wat om vooral gaan. De eigenaar en masterkok van het restaurant De Gastronoom heel lang plannen om het havenmondje om te toveren in het restaurant en een hotel. Maar de rieën van Haas houden dat zin. Uit frustratie sluit er zijn toprestaurant in die voort uit Haas. Maar nu is het toch slagen. We zijn hartstikke blij dat het vandaag eigenlijk zover mag zijn. Dat we de deuren open kunnen doen naar alles wat er geschreven en benoemd en voor verhalen zijn geweest. Maar ik denk dat we het beste de foute dingen kunnen gaan vergeten en meer gaan kijken in de toekomst. Want dat is het belangrijkste. Het resultaat mij er wijzen, alhoewel er best wel wat hindernissen binnen. De keukenbiegeliks is liets. Het is allemaal heel compact allemaal natuurlijk. Hè? Maar alles zit erin hoor. Het is niet zo dat ik dingen mis. We missen nog een warmtebrugje, maar dat komt allemaal nog. Maar het is allemaal praktisch ingedeeld en efficiënt. Voordat je koffie zet, even 1 keer flasje. Omdat het een monument is, mocht er net volle verhoren worden. Dat is slagen. Poldervaart had er zelfs weer andere elementen in aangebracht. Het is nog in dezelfde staat gelaten. De klok. Het punt als je Hallingen binnenkomt, dus het gebouw valt natuurlijk op. En die klok ook. Ik heb me er altijd aan kunnen ergeren dat die stil stond. En nu eindelijk geeft hij het juiste uur weer aan. Alle kamers zijn nog hetzelfde. We hebben zelfs de namen die de ruimtes vroeger hadden, die hebben we weer teruggebracht. Hè. Dus we hebben nu weer de kamer waar de rechter zat, hebben we de rechterkamer genoemd. En zo hebben we de ambtenarenkamer en noem maar op. Dus dat hebben we eigenlijk voor de 100% weer terug. Je kunnen de eerste gasten het proefproces en eventueel hege beroep aangaan. Voor nu komen de eerste gasten te eten, later is de officiële opening.